Hallo lieve mensen van Social Run. Mijn naam is Abel de Kam. Ik ben een singer-songwriter uit Groningen. En ik zit hier in mijn woonkamer annex rolhok / kelder. En ik ga een paar liedjes voor jullie spelen. Een paar eigen liedjes. Misschien ook een paar liedjes van iemand anders. Ik ga heel even de laptop erbij pakken, want dan kan ik eventjes controleren of ik de comments ook kan zien. Even zien. Ik hoop dat jullie allemaal een fijne Pasen hebben in elk geval alvast. Oh ja, ik zie mezelf in beeld. En dan kan ik ook meelezen als jullie nog dingen zeggen. Het eerste liedje wat ik ga spelen is een oud liedje. Het is een zeemansballade. En het is een liedje met een semi-tragische afloop. Maar niet zo erg dat het verdrietig wordt. She thought it'd be the end to marriage, husband away at sea. For at least 6 months or longer, it would be her instead of me. No hassle about doing the dishes, no fighting over dimes. When he returns with tattoos and a tan, just enjoying the good life. In the town, the word went round that 10 sailors never been. Well, one day her mind got tired, the days filled up with apathy. For the man she loved was never around, he seemed married to the sea. In the town, the word went round that 10 sailors never been. Even though the flood of letters dried up in that same week, the girl never even imagined what her life would become to be. In the town, the word went round that 10 sailors never been. These ladies are the real Newport, the restless minds wake the mad sails. Cause every morning they walk to the port for a ship that never comes in. Sailors never been seen back or ever from she thought then go. Doesn't happen to him. Yeah, The Ballad of 10 Sailors. Volgens mij waren er nog geen opmerkingen. Als jullie een vraag hebben tussendoor, ik denk dat ik geen antwoorden heb, maar ik ben altijd bereid om te filosoferen. Het is wel een unieke ervaring, zo'n livestream. Ik als muzikant ben op het algemeen niet zo van de technische kant, maar wel van het spelen. Dus dit is wel een nieuw geintje. Afgelopen week was een beetje een gekke week. Het is natuurlijk sowieso een gekke week voor iedereen. Maar een van mijn favoriete songwriters is overleden aan gevolg van het coronavirus. En zijn naam is John Prine. En John
bijzondere songwriter omdat hij hele simpele akkoorden had en hele duidelijke, heldere teksten, maar daarmee wel heel veel mensen raakte. Hij was eigenlijk een postbode in Chicago en op 25-jarige leeftijd heeft hij een cd gemaakt en de liedjes van die cd heeft hij tot zijn dood gespeeld, omdat mensen ze nog steeds wouden horen. Dus dat is al bijzonder genoeg. Dus ik dacht, misschien kan ik kijken of ik ook een liedje van hem kan spelen. En een van zijn mooiste grappige liedjes vind ik is That's the Way That the World Goes Round. En ik ga eens even kijken of ik daar een poging bij kan wagen. En dat doe ik met een hele professionele tekstpapiertjes hier. I know a guy that's got a lot to lose. He's a pretty nice fella, kind of confused. He got muscles in his head that never been used. Things he owns half of this town. Starts drinking heavy, gets a big red nose. Beats his old lady with a rubber hose. Then takes her out to dinner, buys her new clothes. That's the way that the world goes round. That's the way that the world goes round. You're up one day, next you're down, it's a half an inch of water, and you think you're gonna drown. That's the way that the world goes round. I was sitting in the bathtub, counting my toes, when the radiator broke. The water all froze, I got stuck in the ice, without my clothes, naked as the eyes of a clown. I was crying ice cubes, hoping I'd croak, when the sun came through the window. The water all broke, and I stood up and left. I thought it was a joke, and that's the way that the world goes round. That's the way that the world goes round. You're up one day, the next you're down. It's a half an inch of water, and you think you're gonna drown. That's the way that the world goes round. Het grappige is, op de live versie van dit nummer vertelt hij het verhaal dat er na een optreden een meisje naar hem toe kwam die zei: ik vind jouw liedje over de happy enchilada, een soort burrito, heel grappig. Toen zei hij, nou, ik heb volgens mij nog nooit een liedje geschreven over een enchilada, laat staan een blije enchilada. Ze zei, wil je iets voor me zingen? En toen zong ze dus, that's the way that the world goes round, you're up one day, the next you're down, it's a happy enchilada, and you think you're gonna drown. That's the way that the world goes round, that's the way that the world goes round. John Prine, als u hem niet kent, zoek hem op. Hij heeft heel veel mooie albums gemaakt, van zijn eerste tot zijn laatste. Zijn ze eigenlijk allemaal heel erg de moeite waard. Oh, jullie zeggen allemaal lieve dingen, zie ik. Bianca, wat lief, wat een mooi compliment. Dan heb ik toch nog een soort van digitaal applaus, zo voelt het dan. Samen met Robin IJzerman, die op ditzelfde kanaal ook een tijdje geleden een liedje heeft gezongen, ben ik lid van de Songclub. Hier in Groningen hebben we een Songclub en dan komen we normaal gesproken elke twee maanden bij elkaar op zondagavond. En dan schrijven we voor die gelegenheid allemaal een nieuw liedje en dan spelen we een oud liedje nog een keer. En veel muzikanten zullen herkennen dat het lastig kan zijn om een liedje te schrijven als je geen aanleiding hebt of dat je geen druk hebt om dat te doen, geen stok achter de deur. En daar is de Songclub dus heel goed voor. Dit is een van de liedjes die ik het meest recent voor de Songclub heb geschreven. Soms krijgen we ook opdrachten, zeker met Sinterklaas zitten er soms hele venijnige tussen. Bijvoorbeeld met één akkoord een liedje moet spelen. Dat was in dit geval gelukkig niet zo. Dit liedje heet Ivy. Seems like every minute, every hour is confiscated and consumed by you. My head is slowly filling up with ivy,
driving round the grounds that I used to roam. It's not a threat that's easy to let go. To rely on someone else, you're balancing on one leg, so unstable, tilting slowly when the bottom is in sight. When it rains, it pours. This will pass, I'm sure. It seems like every stem of every flower is bending by the weight that you bring in. I wake up in an unfamiliar scenery. It doesn't take too long before the feeling's sinking in. When it rains, it pours. This will pass. Was dat. Gek, normaal gesproken zeg ik altijd dankjewel achteraf, maar ja, om dat dan tegen je telefoon te zeggen is dan ook weer wat raar. Dus even kijken. Iemand zegt John Prine was een wat rare kwast, dus dat past hier wel. Nou ja, dat is wel waar eigenlijk. Hij heeft op het podium had hij altijd een enorme lading attributen bij zich. Hij had een tafel met allemaal familiefoto's en gekke houten beeldjes waar zijn plekjes dan in stonden. En het mooiste moment van het concert dat ik ooit live heb gezien, waren twee hoogtepunten. Het eerste hoogtepunt was dat hij op 73-jarige leeftijd, enigszins broos, wild dansend van het podium afging in het nummer Lake Marie. En het andere hoogtepunt is het nummer wat ik nu voor jullie wil spelen. Het is een liedje over het einde van de zomer. En is een metafoor, denk ik, maar daar ga ik geen invulling aan geven. Maar het is een melancholisch liedje en ik was ooit op een festival in de Verenigde Staten waar John Prine ook speelde en toen kende ik zijn muziek nog niet. En toen ben ik op de laatste dag, toen zijn set net begon, met een vriend van mij naar de auto gegaan omdat we dachten handig, dan voorkomen we dat we in de file komen te staan straks als iedereen dat festivalterrein wil verlaten. En onderweg naar de uitgang kwamen we inderdaad geen sterveling tegen. Dus wij dachten dat we hele slimme jongens waren, tot we achteraf ontdekten hoe fantastisch mooi die liedjes eigenlijk allemaal waren. En dat Roger Waters van Pink Floyd mee had gespeeld. En dus toen voelden we ons enorme sukkels. Toen heb ik dus gelukkig een herkansing gekregen in Paradiso. Dit is een liedje van zijn laatste album. En het nummer heet Summerstay. Summer's end around the bend, flying. The swimming suits are on the line, just drying. I'll be there for our conversation. I hope I didn't ruin your old vacation. Well, you never know how far from home you're
feeling until you see the shadows cross the ceiling. Well, I don't know, but I can see it snowing. In your car, the windows are right open. So come on home. Come on home. You don't have to be alone. Just come on home. Valentine's break hearts and minds at random. That'll Easter egg ain't got a leg to stand on. Well, I can see that you can win for trying. New Year's Eve is bound to leave you crying. So come on home. Come on home. You don't have to be alone, so come on home. Moon and stars hang out in bars just talking. I still love that picture of us walking. Just like that old house we thought was haunted. Summer's end came faster than we wanted. So come on home. Come on home. You don't have to be alone. So come on home. Come on home. You don't have to be alone, just come home. John Prine, dames en heren, ga het opzoeken, luister het. Het zijn prachtige liedjes en zeer de moeite waard. Eens even kijken of ik nog opmerkingen gemist heb. Het geweldige Almelo zie ik staan. Ik denk dat ik me daarbij aansluit dan. Deze tijden van sociale isolatie kom je soms het beste in minimaal gezelschap door. En ik wil graag Maaike vragen om aan te schuiven hiernaast op de bar. En dan gaan we kijken of we een liedje kunnen spelen samen. Een beetje inschrijven. Even kijken hoor. Ja. Op de monitor. Zo. Ja? Ik denk het wel. Ik het zo niet. Het is gek dat we vertraging hebben. Vriendin. Nou ja, kijk, nu schrijf je aan. Oké. Ja, oké. Nu komt het weer. Ja, wij hadden een liedje deze week wat de hele tijd in ons hoofd zat. En dat was eigenlijk niet dit liedje. Een soort van. Want wij draaiden steeds Ik meen het van André Hazes. Ja. En toen kwamen we er uiteindelijk achter dat dat eigenlijk niet het origineel is, maar dat er een soort country duet is van Kenny Rogers. En een zangeres die we in de comments nog wel even noemen zo meteen. En die hebben dus een best wel een mooi duet hiervan eigenlijk. Toen dachten we, misschien kunnen we kijken of we die dan ter gelegenheid kunnen spelen. Toch een beetje geïmproviseerde show spelen vanavond. Dus dan gaan we een poging toe wagen. Het nummer heet All I Ever Need Is You. Sometimes when we're sad and all alone, I feel just like a child without a home. The love you give me keeps me hanging on, honey. All I ever need is you.
You're my first love, you're my lady. You're my first love, you're my lady. And you're my future, you're my bed. Loving you is all that I am. I need, oh, I ever need is you. Winters come and winters go. As it was melting snow. Silver, some for gold. But I have found my treasure in your soul, honey. And all I ever need is you. La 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 la. Some men's blood are rainbows, I am told. Some men search for silver, some for gold. And I have found my treasure in your soul, honey. All I ever need is you. Dat is goed. Yes. Maaike, dankjewel voor het meezingen. Dankjewel. Eigenlijk wouden we samen eindigen, dus het is nu een beetje een gek einde. Ja, ik dacht alleen... weer, ja. Want er was één liedje, daar moest ik gitaar voor omstemmen. Dus dan was ik bang dat de snaar zou breken en alle winkels zijn dicht, dus kon geen reserves aan. Dus pas de corona excuus. Is oké. Okay. Thanks. Even kijken of ik nog ingewikkelde opmerkingen. Oh, 4 opmerkingen gemist. Jullie zeggen allemaal hele lieve dingen. Dank jullie wel ervoor. Dit is ook weer een songclub liedje. En wederom geen opdracht. Maar het mooie met songclub is dat als je een liedje maakt, live speelt en dat je hem daarna ook een tijdje niet hoeft te spelen en dan zie je ook vanzelf welke liedjes de goede liedjes zijn of een van die je zelf goed vindt, want die blijven namelijk steeds bovendrijven. En dit is een van die liedjes en het liedje heet Salem en soms heb je een liedje waar de tekst zeg maar een soort van logisch is op het moment dat je begint en soms dan komt de logica er eigenlijk pas later bij. Nou, dit is een van die latere gevallen. Eigenlijk kwam de betekenis van dit nummer pas echt in beeld toen het liedje al 1.5 jaar oud was. Het heet Salem. Waiting here for hours till the early morning comes. Tiny little flowers growing around my heart. I'm standing in the doorway with 1 foot inside the house. The cheapest little demons are on the lookout.
easy to lose confidence and trust no living soul. But even if you prove them wrong, the loss is always yours. God's come running on your door when you do least expect. Listen to your honey and do not smoke in bed. Even though you live in a house filled with regret, there is always a way out if your mind is set. There are so many rules these days that all seem to apply. It's naming, blaming, shaming, disappointment in your eyes. Lucifer's in Salem and he's not pleased with what he sees. These days are blazing in the light that he brings. But it's very dangerous to say what's on my mind, 'cause all is not humanity and it's not so hard to find. Slip and slide just one more time and baby, even though I live in a house filled with regret, there is always a way out if your mind is set. Mind is dank jullie wel voor het kijken. Dit was een beetje een abrupt einde, maar het laatste liedje. Superleuk dat jullie zijn blijven hangen en dat jullie gereageerd hebben. Je kunt me vinden via gewoon mijn naam op Facebook, Abel de Kam. En eigenlijk op alle andere social media is dan hetzelfde. Pas goed op jullie zelf. Op een fijne Pasen. Bel je oma. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Hou elkaar een beetje op de hoogte, een beetje lief voor elkaar en misschien tot de volgende keer.